Gans achteraan stond ze op het podium. Animo onder leiding van Antoine Versleijen. Popkoer Bravoer onder leiding van Marianne Groenewegen. Een afvaardiging van de dansgarde van de Wuilens onder leiding van Judith van Hommerig en Jules Ophelders. Toneelvereniging Speulen Louise Oet Velde. En natuurlijk ons engelkes te boven, Herman in het Zand en Toos Vallen. De teksten zijn geschreven door meneer Sef Maaskant. Adviseur van Over de Spol Nagelmakers. De solozengers Sjaak Klabbers, Yvonne Fleuren, Arno Aerts, Bart van Homberg en Jan Aerts. Toneel- en bühnemeesters Yvonne Fransen, José van Lipzig, Ernest Boerne en Henk Aerts. Het licht erboven Niels Keltjes en Lei Daniels. De heren van de film en de montage. Henk ten Haven, Peter van der Heuvel en Erik Lange. Dank jullie wel, heren. Voor het geluid Johan Brune en consorten. En misschien wel de belangrijkste van vanavond. Mien, steun en toeverlaat. En eigenlijk van ons allemaal mevrouw Mariet Thans. Vooraan de regisseuse. En er kan er natuurlijk maar één in de laatste zin. En dat is onze presentator van vanavond, Emiel Hozer. Emiel, bedankt. Ja. Nou viel het toch een beetje dat het een beetje afgelopen is, maar ja. Pierre, ben je moe? Nee. Dus je hoeft nog niet op bed? Nee. Nou, mooi. Waarom zeg ik dat? Zometeen hebben we namelijk voor ook allemaal, zoals we hier zitten, een meet and greet georganiseerd met al deze artiesten. Bij Tony in de foyer. Je mag ze allemaal een hand geven, je mag handtekeningen uitdelen en dat allemaal, dat is zometeen. Maar, ik heb eigenlijk nog wel zin in een nummer, maar Rob, zit dat nog binnen budget? Rob, kom eens even, jong. Kom er eens even bij. Rob, ik geef je een hand. Want ik vind dat erg prettig samenwerken met dich. Rob, denk ze dat er nog einde in het vaat zit? Ik denk het wel. Denk het wel. Ga ik tegen op kloor staan. En dan wil ik ook de verder ter op kloor is ook allemaal ook hier uitnodigen. Niet alleen in de foyer. Maar morgen vanaf 2 uur. Dit is de officiële receptie. Hey, bij Tony in de Kierstolp. En dan weer morgenmiddag ook de nieuwe pakken van de fanfare gepresenteerd. Dames en heren, de helden van Velde!